Het DNA van Friesland wordt vanzelfs met namen vormen door de mensen die te libben en wenjen. Voor de serie 18 in 2018 maken we verliezen hier opnames van jonge jongens en jonge famkes die doel 13 en 14 jaar wienen. In 2018 ben ze 18 en dat is dan de nieuwe volwassen generatie van Friesland. Hey, ik ben Leonie, ik ben 14 jaar en ik woon in Stiens. Mijn hobby's zijn fluiten en tekenen en ik hou ook heel erg van dansen. Hey mam! Leonie woont in Stiens, maar haar twee broers Frank en Wouter met hem Sjoukje en Heid Hans. In het gezin is een grut gemis. De tweelingbroer van Frank, Ronald, was voor de zomer van 2013 in een ziek. En na 8 weken van ziek wezen verstoor hij. Ronald weer alweer. Juist dit ingrijpende barren is voor Leonie de reden om mee te doen aan 18 in 2018. Ik ben eigenlijk gewoon een hele normale tiener die van alles beleeft. Zo heb ik het ook heel erg druk met hobby's en zo. Alleen, het komt niet veel voor dat normale tieners gewoon hun broertje verliezen. En dat is mij wel overkomen. En ik wil de mensen die dit zien, wil ik laten zien dat, hoe ik ermee omga en hoe ik dan in het leven kijk verder. Vind je dat moeilijk trouwens om dan ons ook hiermee naartoe te nemen of dat niet? Nou, aan de ene kant wel, omdat ik hier niet heel vaak kom, alleen zondags met het gezin. En omdat ik er ook zelf in het normale leven niet heel veel over praat, over wat er is gebeurd en zo. En zo ook mijn nieuwe klas, die wist eigenlijk in het begin nog helemaal niks ervan en zo. Dat vind ik dan toch wel moeilijk om daarover te praten. Want ik praat liever gewoon over mijn vrolijke broer. Ronald die speelde vroeger heel veel met auto's en Playmobil. Zie je ook een Playmobil poppetje. En nou ja, hij was echt een autogek. En vroeger speelde ik ook altijd heel veel met hem, met de auto's en met de Playmobil. En ja, dat was echt een autogek. Ja, hij hield altijd van Ford. Dat is het merk wat op de pet staat. En ja, ook auto's in het echt gewoon met wat voor auto is dat? Nou, dan wist hij dat gewoon. En Ford en Peugeot en zo. Dus, nou, maar we gaan buiten, hè? Dus ik hoop niet dat we gaan rennen of zo, want ik ga rennen. Of softbal, nee, dat mag echt niet. Hebben jullie ook de Cooper-test? Oh, ik heb zo zin in gym, man. Wat gaan we doen? Nee, hey, warming up! Oh, we moeten sneller. Leonie die het zo goed in de eerste klas van de HAVO dat ze het advies kregen om op te streamen naar het VWO. Ze vindt het wichtig om goede cijfers te halen. Ik ga een keertje onderhands proberen. Ja, ik ben echt een strevertje. Ja, ik wil graag goede cijfers halen. Ik doe echt mijn best. En soms kom ik ook echt in tijdnood omdat ik nog heel veel wil doen. Maar ja. Ja, en waarom is school belangrijk voor je? Ik wil het graag goed doen.
Omdat ik nu een VWO-advies heb, wil ik graag een doel bereiken. En dat is in de zorg werken later. En nou ja, mijn ouders die zeiden ook al van met VWO kun je alles. En gewoon best doen. En dat doe ik ook. Dus ik hoop dat het goed komt. Ik heb een 10 gehaald. Op wat? Aardrijkskunde. Jij hebt 10 op aardrijkskunde. Ja, die kan zien. En een 7,5 op DSO. Dus nu sta ik een 8. Van de 5,6 naar een 10. Je hebt goede cijfers gehaald deze week? Ja, ik heb een aantal 10'en gehaald. Alleen ik heb ook al 1 onvoldoende gehaald, maar dat hoort er allemaal bij. Kun je die nog inhalen? Ja. Oh, en doe je dat dan ook? Ga je het wel inhalen als ze onvoldoende zijn? Ja, tuurlijk. En welke vakken vind je leuk eigenlijk? Nou, eigenlijk hou ik niet echt heel erg van school. Maar de vakken waar ik goede cijfers op haal, die vind ik wel leuk. En ik ben wel goed in wiskunde. Nou ja, Duits, dat vind ik op zich ook wel leuk. Want ik ga elk jaar naar Oostenrijk en dan praten ze Duits en zo. Dus. En voor de rest tekenen vind ik ook heel erg leuk op school. Leonie is naar een oorlogskwallen gegaan. Eerst zit ze op de HAVO van Pieter Jelles Montessori en nu doet ze het VWO op het Louter Lyceum. In de vakantie dit je tussen ziet, was Ronald ziek. Toen bleek dat hij lymfeklierkanker had. En dat was een hele grote schok. En toen moest hij dus in het ziekenhuis in Groningen liggen. En toen moest hij ook op de IC liggen. In de zomer ben ik samen met mijn broers nog wel op vakantie geweest in Groningen met mijn opa en oma. Op een camping vlakbij het ziekenhuis. En toen zijn we ook gewoon samen met het hele gezin en ook met Ronald erbij op vakantie geweest op de camping. Alleen na 1 dag na zon en lekker weer en zo ging het heel slecht met hem. En toen moest hij weer naar het ziekenhuis. En daarna toen ontdekten de dokters dat het heel slecht met hem ging, want hij had een schimmelinfectie in zijn hersenen gekregen. Daarna, en toen heeft hij nog 2 weken lang daartegen gevochten, zeg maar. Alleen toen kreeg hij een hersenbloeding en daaraan is hij overleden. Ik ging gewoon verder met school en het was net het nieuwe schooljaar wat begon na de zomer. En ik had eigenlijk geen zomervakantie gehad. Het was gewoon eigenlijk een hel, zeg maar, wat we hebben gehad. En maar ja, ik kopte mijn emoties weg en na 1 of 2 maanden toen ontdekte ik dat ik mijn emoties niet moet opkroppen. En toen werd ik eigenlijk heel erg verdrietig en toen besefte ik wat er allemaal is gebeurd en zo. En toen heb ik het eigenlijk een plekje kunnen geven en met andere mensen erover gepraat. En zo heb ik mijn weg gevonden daarin. En toen heb ik brieven geschreven naar hem en ik heb vooral heel veel getekend. Daar word ik echt heel rustig van en doe gewoon mijn ding om mijn weg te gaan. Ja, dat is een hartje als liefde en met vlinders. En daaromheen heb ik alle woorden die bij hem passen heb ik neergezet. Zoals vakantie, dat hij van vakantie houdt. En van automerken over auto's en koken, daar hield hij heel erg veel van. En ook toen hij ziek was, toen hij thuis kwam, ging hij koken voor ons. In Oostenrijk en korfbal en alles wat gewoon echt bij hem past. Ronald en ik waren zeg maar als karakter, volgens mij waren we precies hetzelfde. Want hij was best wel stil en soms ook wel verlegen op school. En dat was ik dus ook heel erg. Ik praat niet heel erg veel. Ik ben ook stil op mezelf. Alleen ik denk ook heel veel en ik doe graag het beste voor mensen. En zo was Ronald ook. Ronald was heel behulpzaam en we speelden heel vaak. We deden samen dingen en Ronald was echt iemand die me begreep en ik begreep hem gewoon. En we hadden altijd zoveel lol. En ja, ik mis hem gewoon heel erg. Dat ik dat moet missen, dat is gewoon een deel van mezelf dat ik moet missen. In de tekening kan Leonie een soort van haar gevoel kwijt. Ze wilde letter misschien wel niet verder, maar er binnen meer opties. Het is heel raar dat ik iets in de zorg wil doen, want elke keer als ik ambulances zie of hoor, dan
denk ik echt van, oh, moet dat nou? Wat is er nou weer gebeurd? En dat vind ik heel negatief en zo. Maar toch wil ik iets in de zorg doen en in het ziekenhuis werken. Want kinderarts, dan wil ik graag kinderen helpen en kinderen beter maken. Of als ik als kraamverzorgster werk, dan met kleine baby's. En dat ik hun verzorg, zeg maar. En dat ik mensen daarmee help. Dat is gewoon wat ik fijn vind om te doen. Ik zit in de showband. Ik zit al vanaf mijn 7e, dus dat is al 7 jaar zit ik op de Kosti. En ik speel fluit. En ik hou echt van muziek maken. Thuis luister ik zelf heel veel muziek en maak ik ook muziek. En met de Kosti, daar maak ik ook gewoon heel veel muziek. En wij lopen shows en de groep waarmee ik muziek maak, dat is echt een tweede familie voor mij. Daar heb ik het altijd heel erg leuk mee. We lachen altijd heel veel. En met hun doe ik ook heel erg mijn best met optredens en zo. En dan merk ik gewoon dat iedereen zo erg hun best doet en dat de stress toeslaat. Maar daarna hebben we altijd heel veel lol en lachen we. En de gezelligheid is er gewoon heel veel. En nou ja, ik vind het gewoon echt geweldig om daarheen te gaan elke week. En ja, ik hou er gewoon echt van. Dit is het verhaal van Leonie. Het verlies van Ronald tekent haar leven en het er op een bijzondere wijze verloren. Ja, ik ben anders in het leven gaan kijken. Ik geniet veel meer van de kleinere dingen in het leven. Het voelt heel raar om, zeg maar, een broertje verloren. Dat je is overkomen, dat is gewoon heel moeilijk. En dat beseffen heel veel mensen, die weten niet hoe ze ermee om moeten gaan. En dat is voor mij ook een hele nieuwe stap. Maar ik kijk anders in het leven en lachen veel meer, geniet veel meer. Ja, ik geniet van het leven. Begin uit Ameland. Opgroeien op een eiland lijkt dus bijzonder, gewoon oors. We komen in de kunde met Tijn van de Kamp. Hij is 14 jaar, net binnen op het eiland, maar wennet er al van zijn 4e jaar. Hier is allemaal zo gemoedelijk en zo. En in de stad zou je denk ik niet zo snel zomaar even 's avonds buiten kunnen spelen of zo. Dat kan hier allemaal veel makkelijker. Vroeger deed ik dit ook elke avond, wat met vrienden of zo. En gewoon ja, het is eigenlijk gewoon super geweest hier eigenlijk. Nooit echt heel erg problemen mee gehad. Nee. Voel je echt eilander? Jawel, ik ben niet echt, ik ben niet geboren of zo, maar ja, je zegt wel gewoon, die woont aan de wal, of we moeten naar de wal met voetbal of zo. Ja. En als je niet, dan komen hun hierheen, zeg maar, zo is het wel. Ja. Ja. Je hebt wel echt een eilander gevoel wat dat betreft. Ja, op zich wel. Ja. Wat zeg je? Zo vroeger nog wel, wie allemaal kon en zo dus. Ook met voetballen? Nee, met volleybal. Voor zaterdag? Ja. Ja. Nee, wie kon volleyballen. Dat is Martijn, hè? Ja. Maar het zal wel niks zijn. Wel. Tijn werd met zijn ouders Ilkje Valk en Casper van der Kamp in Nes. Zijn zus Stelma die is even thuis, maar die is eens het huis al uit en keert naar de NHL in Ljouwert. Tijn kan rinden naar squallen, want die zit praktisch om de hoeken.
Nou, top. Nask. Hey. Feest. Naast geleden. Moeten we doen? Nou, kijk. Wat is het volgende symbool, Tijn? Corrosief. Wat betekent dat? Dat als die stof op iets komt, dat het zeg maar door kan branden of zo. Heel, ja, ook irriterend of zo. Waar zou het op kunnen staan? Op een zuur. Ja, heel goed. Ik ga naar de BWS, Burgemeester Wallenschool op dit moment. En ja, dat is ook gewoon hartstikke prima. Een aardig nieuw schoolgebouw. Er staat ook een jaar een noodgebouw. Omdat de school werd gebouwd. En ja, leuke klas. En ja. Ja, wel veel meiden in die klas, hè? Ja, dat wel. Nou ja, dat op zich, ja, dat is wel zo, maar je went wel aan. Het is niet heel vervelend of zo. Nee. Want al met al zijn er ook al genoeg jongens. Hoor. Maar het is wel 4 tegen hoeveel? 8 of zo? Ja, zoiets. Alleen, dat is dan zeg maar dat deel van de hele groep van klas 3. Alleen, verder zijn ook wel wat jongens. We zitten ook wel eens met een andere klas. Dus ja, nou ja. Het moet maar. Ja, Ik maar niet op een negatieve manier. Ik vind het hartstikke leuk hoor. Ben dit examen dwan willen voor de HAVO of VWO, kunnen dat net dwan op Ameland. Dan moeten ze naar de verste wal en dus al op jonge leeftijd uit de huis. Nee, dan moet je naar de wal. Als je HAVO af wil maken, dan moet je aan de wal, want dat kan niet op deze school. En ja, dus dan moet ik, of tenminste kinderen gaan dan soms wat vroeger naar de wal. Dat kan soms wel, ja, dan moeten ze op zichzelf wonen en zo. Kunnen mensen soms wel raar vinden misschien, maar ja, het hoort erbij, dus hier dus. Ja. En hoe ziet dat er voor jou er dan uit? Nou ja, ik heb nog niet besloten of zo of ik al eerder naar de wal ga of hier nog eerst afmaken en dan naar de wal ga. En ik heb familie aan de wal, daar ik misschien, maar ik heb daar nog niet echt heel erg over nagedacht en dat zie ik ook nog wel, maar wel, het komt wel. Dus ja, met heel veel dingen wel eigenlijk. Met hoeveel binnen je hem dan ongeveer? Wat? Met hoeveel binnen je hem dan ongeveer? Ik denk dat ik wel 10 of zo. 10? 2 teams of zo denk ik dan. Ja, ja. 2 teams of zo denk ik dan. Ja. Ja. Nog links, toch? Wat een rot weer, joh. Je moet wel trainen voor jezelf. Ja, ik heb eigenlijk geen zin in trainen. Wat een rot weer, man. Is dat goed aan? Jo, Wil je een kopje thee? ja best. En die ook wel? Wat fris, mag ook. Ja, doe maar wat frisser. Ja. Kan je goed tegen je verlies, hè? Ligt eraan. Nou ja, soms kan ik niet goed tegen verliezen, maar soms ook wel hoor. Maar het ligt er gewoon aan. Maar ja, dit keer ga ik waarschijnlijk winnen, dus... Praatjes. Oh, hé! Rode kaart. Ja! Sprintsnelheid 45. Kan je goed voetballen? Nou ja, ik denk dat ik wel een beetje kan voetballen, maar Dennis? ik kan beter Kan je aan teamgenoten vragen. Ja. Zijn bijnaam is de motor. Oh ja? Hoe komt dat? Oh, hij heeft veel conditie. Ja? Ja. Oh, best wel. Dus profvoetballer. Nou ja, dat is altijd wel echt, dat lijkt me, dat is wel heel mooi. Maar ik denk niet dat dat zou gaan gebeuren. Maar Waarom niet? Kan toch? het kan natuurlijk, maar ja, ik weet niet. Nee, want je wordt ook nooit gescout op Ameland. Nou, dat kan op zich wel, want er zijn wel heel veel, maar ik denk gewoon niet dat ik gescout zou kunnen worden of zo. Nee. Waarom niet? Tja, goede vraag, ik weet het eigenlijk niet. Is zichzelf niet goed genoeg. Nee, Je bent zoiets. gewoon te bescheiden. Nee, ook niet. Ik vind, vind ik moeilijk om te zeggen eigenlijk, want het leek me gewoon niet iets dat ik, het is eigenlijk een soort van droom dan zou het al zijn, maar ik denk gewoon niet dat het zou gaan gebeuren. Met muziek lijkt me ook wel iets leuk of zo. Wat dan? Speel je muziek?
Nee, ik speel niet muziek, maar gewoon, ja. Ik vind iets met muziek of die radio, iets met radio of zo, lijkt me ook wel heel leuk. DJ? Ja, maar dan niet echt DJ op grote, maar dan meer radio of zo, lijkt me wel echt vet leuk. Ja, dan moet je maar beginnen met lokale omroep. Ja, precies. Oh. Wat? Hoe krijg je dat voor elkaar? Ik weet het niet. Ja, nou, ik ben er nog niet, ik weet nog niet echt, maar dat soort ideeën heb ik soms ook. Met sport lijkt me ook wel heel leuk, want sport ook wel heel leuk. Ja, voetbal of zo, ik weet het niet echt nog precies. Eerst maar 2 halve rondjes, even bij elkaar blijven, rustig aan, want daarna gaan we dat weer doen. Dus halve veld. Nou Chris, laat maar even zien. 2 halve rondjes. Dus niet het veld nog kleiner maken. En dan bij elkaar blijven. Prima. En dan komen we hier weer terug bij dat gele. Chris voorop man. En we gaan altijd linksom, we gaan nou niet rechtsom. Nee. We gaan nou niet rechtsom. En we gaan... Ja. Ja, dan is het mooi klaar. Hij komt er weer aan. Tijn is vlug en behendig op het veld. In vergelijking met zijn leeftijdsgenoten is hij net zo groot. En daar laat nog wel een wens voor de komende jaren. Ja, dus je moet nog een eindje groeien. Ja, ik ben nog niet groot, nee, ik moet nog wel wat groeien. Dat is inderdaad, dat is soms ook wel, denken mensen dat ik misschien wat jonger ben, want ja, ik ben niet zo groot. Maar dat verschil qua hoe we het in de klas hebben is helemaal niet echt te merken hoor. Want we hebben het allemaal met elkaar heel gezellig en buitenschool kan je soms ook wel heel gezellig hebben. Met allemaal dingen of feesten of wat dan ook. Ja, kan het wel heel leuk zijn. Dus. Maar het houdt je niet echt bezig of zo? Van, dat je nog een beetje kleiner bent dan... Ja, nou ja, nee. Ik heb het nooit, ja, het is misschien soms een beetje vervelend om klein te zijn, maar het is ook wel grappig. Het kan ook wel leuk zijn of zo, of grappig. Dus nee, ik vind het niet heel erg, want ik kan er zelf ook niet echt veel aan veranderen. Ja, misschien heel veel eten, maar nou ja, komt wel. Ja jongens, straks zien we jou in 2018 bij misschien wel 2 meter. Ja, ik weet het niet. Ik zie wel. Heb je al een vriendinnetje? Nee. Ik had wel, maar nee, nu niet. Nee. En ben je verliefd? Zijn er leuke meisjes op Ameland? Ja, vast wel. Ben ik even niet meer zo mee bezig, maar ja, ik weet eigenlijk niet. Moet ik maar eens kijken, maar ja. Oké, dat komt dan wel. Dan vragen we je gewoon over 2 jaar weer. Ja, precies. Misschien heb ik dan wel een hele leuke vriendin of zo. Wij gaan naar de verste wal en sjuggen Tijn weer om in 2016.